De MRSA-bacterie is de grote schrik van ziekenhuizen, omdat die haast net te bestrijden is met antibiotica. De couveuse-afdeling van het MCL moest ontsmet worden. Het is weer veilig op de BNO-afdeling. De MRSA hebben we onder controle. De afdeling is desinfecteren, is keermaken. En daar kan man die dit zullen we weer aanzetten om patiëntjes op te nemen. Met de 6 poppen die besmet binnen met de bacterie gaat het goed. Van de 6 beentjes die dragen binnen van de MRSA hebben we nog 2 in het ziekenhuis. Die liggen in isolatie, dus dat komt goed. En de 4 oren binnen net weer in het ziekenhuis ongeveer. Het aanmijnwerkers bij het dragen van de bacteriën, dat betekent dat ze net in een patiëntenzorg werken maar op dit stuit. En die krijgen een behandeling en dat wordt een skoftje voor ze weer aan het werk maken. Het is nog net duidelijk hoe de bacterie op de couveuse-afdeling te lanen kwam is. Als microbioloog is er mij dwaande om dat uit te zieken. En dat is een hele drege klus. Het is nog net duidelijk waar de bacterie waar kwam is en nog verder ooit die oplossing financieren, dat is echt nog net duidelijk.